Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In de komende maanden besteden we in Venray van Toen aandacht aan de rijke historie van de psychiatrische inrichting Sint Anna. In deze eerste aflevering gaan we terug naar het jaar 1933. Het is dan 25 jaar geleden dat de Zusters van Liefde uit Gent zich in Venray vestigden. Het toenmalige Sint Anna Gesticht bestaat dan uit 11 paviljoens waar 724 vrouwelijke krankzinnigen worden verpleegd. Kijkt u mee naar unieke beelden van wat eens was. Sint Anna in 1933. De geschiedenis van Sint Anna begint echter in 1907. De Zusters van Liefde uit Gent kopen dan aan Den Brabander van 60 verschillende eigenaars 56 hectare grond voor een totaalbedrag van 25.835 gulden en 25 cent. Wanneer in 1908 de eerste 3 paviljoens gereed zijn van het Rooms-Katholieke Krankzinnigengesticht voor vrouwen, worden de eerste patiënten opgenomen. De officiële opening vindt plaats op 19 juni 1911. ...25 jaar later, in 1933, wordt de oude benaming Sint Anna Gesticht veranderd in Psychiatrische Inrichting Sint Anna. In de 11 paviljoens, die veelal omringd zijn door bossen en tuinen, verblijven dan 724 patiënten. Bij de hoofdingang is er dan ook veel bedrijvigheid. Vroeger was het een grindweg, de Loonse Steeg, de oude weg van Venray naar Overloon. De meeste paviljoens beschikken over een eigen tuin, waar de patiënten vrij kunnen vertoeven. Maar er zijn ook andere mogelijkheden om zich te vermaken of te ontspannen. Iedereen doet dat op een eigen manier. Een verpleegster op weg naar het in 1931 gebouwde zusterhuis, waar 72 leerlingverpleegsters
hun onderkomen hebben. Ook familieleden van de Zusters van Liefde komen regelmatig een bezoek brengen aan Sint Anna. De tuinen van de paviljoens moeten er altijd netjes bij liggen. Vandaar dat de zusters en de patiënten vaak als tuinman dienst doen. Uiteraard is er ook tijd om samen met verpleegsters te recreëren. Hier zijn de zusters samen met de patiënten op weg met groenten en melk van de eigen boerderij naar de centrale keuken. De rails langs de grindweg is nog een overblijfsel uit de bouwperiode. Hiermee werden destijds de stenen met lorries vanaf de steenfabriek in Overloon naar Venray getransporteerd. De zusters nemen ook de tijd om gezellig met patiënten te wandelen. Of gewoon ontspannen te fietsen op het terrein. Een praatje maken met het personeel moet ook kunnen. Deze dame heeft schijnbaar in de gaten dat er gefilmd wordt. Haar medebewoners hebben geen interesse voor de cameraman.
Deze zuster moet schijnbaar nog leren fietsen. Met de kiosk en luchtskambels op de achtergrond vermaken de andere zusters zich uitstekend. Met veel plezier laten ze zich vastleggen op de film. Wanneer er feest of een fancy fair is op Sint Anna, wordt het prachtige eigen carousel met draaiorgel van stal gehaald. Het stoomcarousel uit 1913 werd speciaal aangeschaft om de patiënten te plezieren. Echter, de zusters zijn er altijd als de kippen bij om als eerste, nog voor de patiënten, enkele rondjes te maken. Zo te zien vinden de zusters het allemaal prachtig en kunnen ze er geen genoeg van krijgen. Sint Anna heeft veel eigen voorzieningen. Helemaal achter op het terrein, tussen de bossen verscholen, beschikt men over een complete boerderij. Met onder andere varkens, weilanden met koeien, en rondom de boerderij houdt men het nodige pluimvee. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.